Binnen is de kunst, hè? Buiten is dit. Nou ja, en ik heb deze mini-bibliotheek erbij. Mensen die langskomen te fietsen, dan kunnen ze gratis meenemen of ruilen of wat ze maar willen. Maar ze hoeven hem niet per se terug te brengen. Want dat is vaak voor mensen die op de camping zitten, hè, op de fiets langskomen. Dus Maar dit is dus de liefste galerie van Nederland? ja, dit is de kleinste galerie van Nederland. Ik heb het uitgezocht. En nou ja, dit is echt de kleinste. Nou, kleiner kan ook niet, hè. Het is 2,50 bij 1,50. Dus kleiner hebben we niet. Kom je nou een Prattenmees Kendel? Nou ja, kijk, dat hangt altijd een beetje van het weer af natuurlijk. Maar normaal gesproken zo tussen de 20 en 25 mensen per dag. Dus dat is voor zo'n klein hokje, zeg ik altijd, is dat al een heleboel. Hè? Dat menig grote galerie zou er jaloers op zijn. Ja, en de werkjes van de kunstenaars, ja, die moeten ook klein. Dat is de voorwaarde. Deze die hier hangen, die zijn van Rita Blow. Die heeft stilleventjes, zoals je ziet, en landschapjes. Nou ja, je ziet hier dus bekende mensen. Hè? De omroep is ook vertegenwoordigd. De kroegbaas van de overkant. En Elske de Waller. Ik vind het heel kunstig dat mensen zo klein iets kunnen maken. Ja, ik prut zelf ook altijd wel op hele kleine kaartjes. Maar ja, je hoeft zelf niks te kunnen om te laten zien, hè? Als het rustig is, dan zit ik meestal, tenminste als het weer een beetje redelijk is, zit ik altijd hier. En meestal ben ik dan met tekeningetjes bezig. Je moet jezelf wel een beetje bezighouden, hè? Want het loopt natuurlijk geen storm. Dus ja, ik vind het gewoon leuk om dan zelf iets te doen. Dit is het vroegere brugwachtershokje. En toen zei ik, ja, maar dat hokje staat al 3,5 jaar leeg. Wat doen jullie daarmee? Nou, daar doen we niks mee. Nou, ik zei, ik wil er wel wat mee. Kan ik dat niet krijgen totdat een nieuwe brug klaar is? Toen zei ik, ja, en na die tijd dan, wat doe je er dan mee? Ja, nou ja, dan moeten we het afbreken en dan voeren we het af, want we doen er niks meer mee. Nou, ik zei, dat kost alleen maar een hoop geld. Kan je het beter aan mij geven? Dus het is niet van mij. Ja, kom zo voor het bakje. Ik heb jarenlang een kunstroute georganiseerd. En dat vond ik geweldig. Maar ja, door verlies in de familie en dat soort dingen wilde mijn hoofd niet helemaal meer wat ik wou. En moest ik ermee stoppen om te zorgen dat het niet helemaal uit de hand liep. En dus in 2017 was de laatste keer. Maar ja, ik voel me nou natuurlijk weer helemaal toppie. Dus ik dacht van, weet je wat, we gaan nog 1 keer los. Dat vind ik gewoon leuk om te doen, om iets te doen wat een ander niet doet. Zo is van het winter dan organiseer ik workshops boven in het café. En nou, dan komen we de winter ook weer leuk door, toch? Geweldig idee. Mooi dat er is. Dat maakt de baan weer een beetje levendiger. Ja. Even wat anders, hè? Nou, baat op een kaart, hè? Hoe dan ook. Of zullen we met zo'n klein ding weten, maar het staat weer op een kaart. Ja. Kan ik niet proosten? Wat is dit nou? Ja, nee. Nou, mij niet. Nee, het is nog te vroeg, hè? Nou, voor mij niet hoor, proosten, Kobus.